De eindkomt die zegt van basisschool het kompas in Pezes. De komende jaren worden net genoeg naar je baan verwachten. En dus is schoolkoepel Arlanta van doel om de schooltak om hier te sluiten. Ja, dat is natuurlijk heel verdrietig. En dat is gewoon ontzettend jammer, want we hadden het hier prachtig mijnwandelen. We hadden een heel mooi squaaltje, een heel mooi onderwijsconcept. Waar we gewoon trots op binnen, waar de band het echt super goed op doggen. Maar ouders die ben je echt realistisch. En als het gewoon maar iepen mij hun best en communiceert van hoe de vlag erbij hangt, dan snappen ze echt wel van, nou ja, dit is de situatie en het is net anders. Van het personeel werkt juf Ali het langst op de school in Pezes. Al 42 jaar rent ze maand van huis naar haar werk. Maar dat houdt Takam hier verschillend op. Ik ben echt wel zo dat ik echt wel heel volle jaren er eigenlijk al rekening mee hoor. En dat ik de laatste jaren ik altijd wel heel blij ben dat het echt wel zo lang bestaan had. Maar wat ik nou straks doen zal, ja, daar kan ik nog wel nadenken. Dat zit ook hier wat toch zo insluiten dat je altijd het lopen naar squallen hebt. Dat ik denk van ja, dat zie ik wel missen gaan. Het is nog net 100% wist dat het kompas Takam hier sluit. Maar alleen een wonder kan de squallen nog redden. Gebeurt er geen wonder en komen je geen 20 BNB, dan is de sluitingsdatum 1 augustus 24. Dus we gaan nog 10. En dat is echt wel heel fijn. En eigenlijk is de hele sfeer hier van jongens, we beginnen gewoon mijn, want de volgende ieder een machtig mooi hier van meidje. Die ik niet ooit weer vergeten zal. En dat we alle hier mijn goed gevoel waarom ze kennen op de tiert van het kompas. Dan gaan we alles een keer voor de laatste keer doen. Al het spul wat je van de zolder haalt, je peerske, kriest, alles wordt dan ja, toch echt voor de laatste keer. En ik denk dat het dan wel, ja. Dat het dan wel binnenkomt, zeg maar. Het komt nou eigenlijk echt wel wat binnen. Ook echt mijn praat. Ja.